Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Wat een Vak. Vandaag zijn we op een hele bijzondere locatie, namelijk de vliegbasis in Leeuwarden, waar we mogen meelopen met militair fotograaf Jan Dijkstra. In Amerika schoot hij dit portret en vandaag gaan we nog veel meer werk van hem zien en verhalen daarover horen. En misschien kom je deze piloot nog wel tegen. Vertel, wie ben je en waar kom je vandaan? Ja, nou ja, ik ben Jan Dijkstra uit Damwoude, ras echte Fries Ja, en defensiefotograaf. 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 En wat doet een defensiefotograaf? Ja, een defensiefotograaf fotografeert eigenlijk alles wat er binnen Defensie gebeurt. Dus dat kan variëren van oefeningen, missies, VIP-bezoeken, werkbezoeken, Wauw. allerhande. En wat was er eerder, de passie voor fotografie of voor defensie? Dat is een moeilijke vraag, want ik ben eigenlijk begonnen met fotograferen omdat ik vliegtuigen zo leuk vond. Dus in zekere zin zou je kunnen zeggen Defensie eerst, fotografie toen. Ja. Maar dat is altijd wel een beetje op hetzelfde pad gebleven. Waar is dat fotograferen begonnen? Hoe ging dat? Ja, als spotter, als klein jochie. Als vliegtuigspotter? Ja, als vliegtuigspotter. Ja, toch Wauw. wel. Met een telelens en een diarolletje en dan langs de baan foto's maken van vliegtuigen en dan later afstrepen in het boek. En, Welke je had een gezien? soort postzegel verzamelen met vliegtuigen. Ja? Zeg Met maar. vliegtuigen? Ja, dat was het. Ja. Jeetje man, wat leuk. En, Ja, joh. en op een gegeven moment, ja, dan word je ouder en dan moet je een vak gaan kiezen. Hè? Ja. Nou ja, En toen goed. heb je niet gedacht ik wil fotograaf worden? Nee, toen nog niet. Nee, ik had een passie voor die vliegtuigen. Dus daar wilde ik mee werken. Ja. En, dus toen ben ik op de vliegbasis gaan werken. Vliegbasis Leeuwarden. Dicht bij de Dus vliegtuigen. jij werd militair. Ja, ik werd militair, ja. En uiteindelijk is dat fotograferen daar toch weer bijgekomen. Ja, dat klopt. Nou, fotografie is eigenlijk nooit weg geweest. Maar het is altijd wel, daar zat een hele leercurve in natuurlijk, zoals dat gaat. Ja. En uiteindelijk kom je op een niveau dat je daar meer mee wil doen. En dat ben ik ook gaan doen. Ik heb heel veel bruiloften gefotografeerd. Ik had een eigen fotostudio destijds. Ja, en als je dan op een gegeven moment merkt dat die behoefte bij Defensie is om jouw fotografie te gebruiken, ja, dan is dat perfect. Dus ik ben Ja, zeker. zo benieuwd hoe het allemaal uitziet, wat er allemaal te doen is. Ja, En dan gaat vandaag gevlogen worden. dat gaat vandaag gevlogen worden, ja. Ja, dus de F-35 gaat vliegen. Ja. Momenteel het enige wapensysteem wat hier op Leeuwarden vliegt. Ja, en daar gaan we mooie beelden van maken. Wil je ik ons dacht, meenemen? Ik dacht, hoe leuk is het dat jullie een dag meekomen? Ja, te gek. Nou, Ik wat zeg let's go. Nou, laten we gaan. Mooi. Van vliegtuigspotter tot defensiefotograaf. Ja, Had je, ja, toen je vliegtuigspotter was, stond je toen ook zo dichtbij? nee. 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 Hoe ver stond je dan Ook meestal nooit. ervan? Ja, meestal daar ergens, zeg maar. Daar bij die gebouwen. Nee, ja, dan stond je er natuurlijk mijlen ver vanaf. Ja. Altijd buiten de hekken ook. Ja, nou is het je eigen speeltuin. zeg Ja. maar. Dat is natuurlijk goud. En jij ligt soms zelfs wel onder de vleugel als ze over je heen vliegen, of niet? Altijd voor het plaatje. Ja, Geweldig. dus ja, als je een beetje groothoek wil schieten. En, kijk, ja, we noemen het een kist. Het is natuurlijk een vliegtuig, maar we noemen het een kist. Heeft zoveel verschillende hoeken zeg maar, waar je mooi in beeld kan brengen. En de ene hoek, als je de F-16 had, die is fotogeniek op zijn manier, deze ook. Ja, dus ja, op een gegeven moment ga je creatief kijken naar van hoe kan ik dat dan zo doen, zo doen. Ja, dat zijn allemaal dus soms lig je creatieve eronder processen. inderdaad, ja. Ja, mooi. En ik heb ook wel gehoord dat als jij echt een hele mooie plaat maakt, mooie foto, dat ze dat al een Jan Dijkstraatje noemen, toch? Ja. Dat is voor mij wel het grootste compliment hoor. Ja. Want ja, als men aan de foto kan zien dat ik hem gemaakt heb, zeg maar, ja, dat is als fotograaf wil je dat wel. Ja. En binnen de luchtmacht en ook in nou ja, diverse Facebookgroepen waar heel veel fanatiekelingen zitten, zeg maar, die noemen dat dan een dijkstraatje. Een dijkstraatje. Dat is wel tof. Ja, absoluut. Vertel eens, hoe ziet zo'n werkdag eruit? Ja, nou ja, zoals vandaag. Of een werkweek? Ja, dat is altijd heel moeilijk te zeggen bij ons. Want ik weet bijvoorbeeld op zondag nog niet wat ik woensdag, donderdag en vrijdag ga doen. Omdat opdrachten soms heel op stel en sprong binnenkomen. Dus het kan zijn dat ik op maandag bijvoorbeeld op Leeuwarden ben, dinsdag Breda, woensdag Den Helder en Wauw. vrijdag. Dus je maakt je kilometers weer wel? ergens anders, dus we maken de kilometers wel. Dus ja, hoe ziet een week eruit is heel lastig. Overal waar Defensie eigenlijk actief is, sturen ze ons mee.
Ja, om in beeld te brengen wat Defensie doet. Ja. Want dat is wel heel belangrijk, hè? Dat iedereen eigenlijk ook begrijpt dat je dat werk een beetje begrijpelijk maakt. Ja, nou ja, goed. Ik bedoel, het is natuurlijk een hele gesloten cultuur, hè, Defensie. Want alles speelt zich af, zeg maar, binnen hekken of binnen muren. Ja. Dus men krijgt heel weinig mee van wat we doen en waarom we het doen. En dat is natuurlijk als beeldmaker. We hebben ook schrijvers, hè, die kunnen dat in tekst kwijt. Maar wij kunnen dat als beeld, kunnen de mensen in Nederland eigenlijk laten zien wat de krijgsmacht doet, zeg maar. En vaak zijn dat natuurlijk hele mooie gelikte plaatjes. En heb je wel het idee dat de mensen ook in de omgeving hier bijvoorbeeld begrijpen wat jullie doen? En hoe belangrijk het is? Nou, nee. Ik bedoel, men ziet natuurlijk die vliegtuigen opstijgen, men ziet die vliegtuigen landen. En wat er in die tussentijd gebeurt, daar heeft men niet zo heel veel kijk op. Nee, nou heel eerlijk gezegd, ik heb ook niet echt een idee. Nee. Wat gebeurt er allemaal? Dat snap ik. Nou ja, goed, ja, je zal het straks zien. Ik bedoel, er komt straks een vlieger die stapt in en die taxiet weg met dat vliegtuig en die stijgt uiteindelijk op. En wat er daarna gebeurt, ja, dat is geen idee wat ze doen. Maar ze doen wel, over het algemeen zijn er oefengebieden boven de Noordzee. En dat grenst een beetje van Noord-Nederland tot aan Denemarken, zeg maar. Daar hebben ze gereserveerde ruimtes waar ze in kunnen oefenen. Ja. En dat gaat vaak met hele grote aantallen vliegtuigen. Dus niet alleen de vliegtuigen die hier opstijgen, maar ook vliegtuigen uit Engeland, uit Duitsland. Die joinen daar allemaal in die area. En zo kunnen ze eigenlijk oefenen wat ze in een oorlogssituatie ook tegen zouden kunnen komen. Ja. Dus het is echt wel heel belangrijk. Want, voor de verdediging van ons land. Ja, sowieso. Ja, voor de verdediging van ons land natuurlijk. Ja. Die mannen die moeten nieuwe procedures leren met dat vliegtuig. Je moet dat vliegtuig leren kennen. Ze vliegen niet voor de lol? Nee, absoluut niet. Nee, dat zeker niet. Ja, goed om te weten. Ja. Wat is nou het allermooiste aan je werk? Dat zijn eigenlijk heel veel dingen. En dit is, ik bedoel, je noemde het net zelf al, echt een droombaan. Dus maandag is anders, dinsdag is anders. Ik ben overal en nergens, weet je wel. We gaan het hele land door, binnen- en buitenland. Heel veel vrijheid. Onwijs veel vrijheid, ja. Geweldig. Ja. En werken dat met was ook moeilijk spullen. toen je deze baan wilde krijgen. Er zijn 10 fotografen in Nederland. Ja. Ja, kom er maar eens tussen. Ja, want niemand zegt zijn baan ooit op. Nee, het is bijna niet te doen, inderdaad. Nee. Dus je moet echt hopen en, dus je hebt echt geluk dat er iemand van zijn stoel valt of dat er of dat er een stoel bij komt. Nou, dat laatste was er kwam een stoel bij en die is voor jou. Die was voor mij. Geweldig. Ja. Dus nu doe je dit werk. Die gaat met geen dag met tegenzin, denk ik. Nee, dat klinkt heel cliché, maar ja, het voelt voor mij niet als werk. Nee. En men zegt dat wel van, doe wat je leuk vindt en dan werk je geen dag in je leven. Maar het is in mijn geval oprecht zo. Het is ook echt zo. Het is ook echt zo, ja. Mooi. Ja. Wat gaat er zo meteen gebeuren? Ja, nou wat we straks gaan zien is opstartprocedure van dit vliegtuig. Dus hij gaat meedoen, zeg maar, aan een oefening boven de Noordzee zometeen. Oké. Nou ja, dat gaan we gewoon in beeld brengen. Dus ik stel voor dat je gewoon een beetje dicht bij me blijft en dan kun je alles vanuit mijn perspectief kan je het een beetje zien. Zeg maar. Ja. Dat dacht ik wel. Ja. Hey, en werk je dan alleen voor de luchtmacht? Nee, we werken voor alle krijgsmachtdelen. Dus dat wil zeggen de landmacht, de luchtmacht, marine en de koninklijke marechaussee. Oh ja. En dat maakt het eigenlijk ook zo veelzijdig. Want nu werken we dan met F-35's. Maar we gaan ook met de marine mee aan boord. Veel stokmateriaal voor de marechaussee bijvoorbeeld, landmacht, oefeningen, missies, dergelijke draaien we ook. Dus ja. Mooi. Ja. Hey, nou, en als je dan zo militair fotograaf wordt, ja. Wat gebeurt er dan? Hoe begint dat? Hoe gaat dat? Ja, nou ja, eerst krijg je een telefoontje natuurlijk dat je dat mag gaan doen. Ja. En dan moet het een aantal zaken opgestart worden, wat dan ook. En dan krijg je uiteindelijk een belletje van Jan, je spullen liggen klaar in Den Haag. En dan rij je naar Den Haag en dan staat er echt zo'n doos met spullen die je altijd al had willen hebben, zeg maar. Ja. Dus en die je zelf nooit zou kunnen betalen waarschijnlijk. Online verlanglijstje is in 1 keer gevuld. En, ja, dat is echt super. Een van de laatste vragen, hè? Ja. Wat is nou het mooiste moment wat je hebt mogen beleven in deze baan? Dat is echt een hele moeilijke vraag, want
Ja, wat ik net zei, we werken onder zulke mooie omstandigheden. Maar als ik er dan toch eentje mag kiezen, dan is het toch wel de F-16 vluchten van 3 jaar geleden. Ik mocht 2 keer mee in een F-16. Hoe was dat? Ja, waanzinnig natuurlijk. Al die G-krachten op je lichaam? Ja, dat is onwijs super. Maar goed, los daarvan, nou ja, ik eerder vertelde, je begint als vliegtuigspotter van 14 jaar. En dan zie je die dingen rijden, vliegen, opstijgen en landen. En dan uiteindelijk zit je er zelf in. En dan, echt een jongensdroom die waar is geworden. Dat is absoluut een jongensdroom die waar is geworden. Ja, zeker. Ja, dat is ook precies waarom ik dit programma maak. Hè. Om gewoon mensen te laten zien ook dat je je dromen kunt waarmaken. Als je er maar hard genoeg voor werkt. Ja. En, nou ja, dat klinkt een beetje, dat klinkt heel cliché misschien. Maar achterover zitten en wachten tot dat komt, dat gaat niet gebeuren. Dus je moet het echt... Als jij het niet doet, zijn er wel 100.000 anderen die het ook willen. Ja, absoluut. Ja, het is wel heel belangrijk dat je mensen kent. Maar ook dat kun je zelf bewerkstelligen. Ja. Maar werk er hard voor. En als je echt iets wil, dan kan je alles bereiken. Ja. Mooie boodschap. Ja. Heb je nog toekomstdromen? Nou, eigenlijk is dit mijn droom. Je leeft je droom? Ik leef mijn droom. Ja, ik leef letterlijk mijn droom. Hoeveel mensen kunnen dat nou zeggen? Ja, ik hoop dat een heleboel mensen dat zouden kunnen zeggen. Maar niet geweldig. Hey, mogen we je ontzettend bedanken. Want absoluut. Ik, maar ook de cameradames hebben een geweldige ochtend gehad. Ja. We hebben van alles mogen bekijken en dit is onvergetelijk. Ja, nou ja, wat ik ook tegen je zei, ik vind het natuurlijk zelf leuk om te laten zien wat ik doe. Ja. Maar ik vind het ook onwijs belangrijk om mensen weer eens een inkijkje te geven binnen de hekken van de vliegbasis. Ja. Omdat het natuurlijk altijd een beetje uit het zicht is. Ja. Dus ik ben blij dat jullie ervan genoten hebben en ik hoop dat iedereen thuis die dit terugkijkt daar net zo van geniet. Dit was de laatste aflevering van What the Fuck. We hebben een prachtig mooie serie gemaakt, van alles gezien, van alles meegemaakt. Bedankt voor het kijken en wie weet tot de volgende keer.